zelf zeg maar, bij ons in het eerste jaar voor gekozen om als opleiders sturender op te treden in bepaalde vakken bij de groepsvorming, om ervoor te zorgen dat dan in de eerste projecten de groepen samengesteld zijn door de opleider. Waarom? Om iedereen mee te nemen in het proces van zo werkt een groepsopdracht. Het is fijn als je iemand kent en ermee kan werken, maar een groepsopdracht, het werken met vrienden of bekenden is niet noodzakelijk hetzelfde als het academisch werken aan een zo goed mogelijk resultaat. En de groep, die veilige groep, maakt het wel ingewikkeld om daar buiten te zijn. Ik ben ook studieloopbaanbegeleider en ik ga dan met studenten in gesprek en dan merk ik dat ik soms toch geneigd ben om altijd vanuit mijn bril te praten als docent en niet vanuit mijn inlevingsvermogen waar die student mogelijk allemaal nog mee worstelt. En dat is jammer, dat is een gemiste kans en daarom verliezen we denk ik heel veel studenten die prima en hartstikke slim zijn en graag willen, maar niet begrepen worden en eigenlijk niet gezien worden. Dus maar waar die mensen eigenlijk behoefte aan hadden, dat was gezelligheid. Weet je, en het informele, zeg maar. En ik denk dat dat wel heel erg belangrijk zou kunnen zijn, bijvoorbeeld in zo'n mentorproject. Dat je niet meteen gaat inzetten op het instrumentele of het functionele, maar dat je eerst gaat inzetten op het opbouwen van een band met elkaar.